Welkom dames en heren, Leeuws. Het is een week van problematische situatie met vaderfiguur, je man, je vriend, je kennis. Dat soort of a situatie komt op. Geen nieuwe start voor jullie Leo's. Some sort of a problematic situatie dat jullie Leo's hebben met mensen in authority or that sort of a situatie. Geen nieuwe start komt op. Sommige van jullie Leo's dat had collaborated met een ramman of met je boss om iets te doen dat was niet door de bocht. Het komt even boven water. In de center van de week, jullie Leo's komen achter en een jong stiermaak of steenbokman is now ruined. Deze maakman of deze stierman deed iets dat was niet boven water. Heel veel van jullie Leo hadden moeilijkheid gekregen vanwege wat een stier, een steenbok of een maagman heeft gedaan. Als je ziet, er is moeilijkheid. Moeilijkheid waar een eind komt naar de moeilijkheid. De moeilijkheid, een eind. Oké. Sommige van jullie komen over een problematische situatie dat een stiermaker of steenbok heeft gecreëerd voor jullie. Sommige van jullie dat was in een relatie met een stiermaak of steenbok person. You recognize that deze person heb je op de verkeerde weg gebracht. Somehow je krijgt een successful outcomes van deze dingen. Geen nieuwe start voor een stierman, geen nieuwe start voor een maagman. Mensen nou recognize wat een maagman heeft gedaan. Heel veel van jullie komen succesvol overkomen. Een moeilijkheid dat deze mensen hebben jullie daarin gebracht. Een cycle is nou over voor een kreven. Heel veel van jullie Leo's is blij dat mensen nou recognize de geheim van een kreven. En dat de kreef heel veel mensen kan manipuleren. En create heel veel chaos in heel veel mensen leven. Dus jullie Leo's, de problematische situatie dat heel veel van jullie Leo's is trekken komen, especially als stier. Als stier gaat het moeilijk krijgen aan het eind voor een maag, omdat een stier en een maag manipuleren een situatie. En heel veel van jullie dat had problematische situatie met een stier en een maag dat je was connected met. Either in relatie of het was je kinderen, vader of moeder. Problematische situatie en geen nieuwe start voor deze mensen. Omdat mensen krijgen inzicht en recognize de leugens en deceptiveness. En hoe heel veel van jullie Leo's worden in problemen gekomen vanwege deze mensen. Dus de ruins is hier vanwege dat heel veel van jullie Leo's het collaboreren met een stier en een maag. En daardoor kom je in heel veel problematische situatie. Een cycle is niet echt behendig. Heel veel mensen krijgen inzicht van een kreven en recognize dat een kreef had heel veel geheim. Heel veel van jullie leren dat het connected met een kreven. Mensen krijgen inzicht dat deze kreef sprak de waarheid niet. En dat deze kreven manipuleert iedereen rond ze om te krijgen wat ze wil. Dus mens is nou vanaf de hoogte en krijgt inzicht dat de kreef was niet goed bezig. En dat de kreef had heel veel mensen genomen door some sort of a verhaaltje te vertellen dat was niet gebaseerd op de feiten. En doordat ik zie heel veel moeilijkheid, especially voor Leo's dat het collaboreren met de kreef. Omdat heel veel van jullie Leo's gaat recognize dat de kreef sprak de waarheid niet. Heel veel van jullie Leo's wordt succesvol overkomen. Een stierman en een maagman. Omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat een stier jongeman en een maakjongeman was niet goed bezig. Misschien is je kinderen, omdat deze persoon is tussen de leeftijd van 25 en 50 ruin. And so it says jullie Leo's wordt ruined door een maakperson en een stierperson. Omdat het is een situatie waar deze maakperson en stierperson misschien een zus of broer, die is in het probleem gekomen en die ga je onder de bos gooien, Leo's. Dus Leo's, wees voorzichtig omdat hier is geen succes of steun
Omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat deze mensen was niet door de normale staat van zaken. Deze mensen hebben cut en knip en recognize de oneerlijkheid van wat is gebeurd. Dus dames en heren, de situatie is dat heel veel van jullie hebben mee te maken met je man, je autoritair en je boss, mensen dat spelen de macht over jou. Geen nieuwe start komt voor deze mensen, omdat mensen recognize dat meeste mensen gebruiken jullie. Dus heel veel van jullie layers recognize dat deze man of een machtige persoon gebruikt jou om some soort van nieuwe start te create voor zichzelf. En nou mensen krijgen inzicht van de oneerlijkheid dat deze persoon heeft jou ingebracht. Oké? Ik hoop dat dit helpt. Zo geen nieuwe start voor een Stenbock man. De mensen recognize wat deze Stenbock man heeft gedaan. Jullie layers wordt succesvol. Moeilijkheid en ruin waar je boss of een supervisor of een man dat speelt de macht over jou. Het komt nou tot het eind. Jullie zijn blij om hier uit een oneerlijk, machtige situatie ingezeten voor een hele lange tijd. En nou je vlucht hiervan. En je gaat jezelf bevrijden van deze persoon dat manipuleert je voor jaren. Namaste.